Hallo iedereen, welkom bij weer een nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Wij gaan barbecue op mijn mini terrasje. Dus ik hoop dat het gaat lukken. We hebben het terrasje gezellig gemaakt, we hebben net al geaperitiefd. En nu gaat Niels de barbecue aansteken, dus ik ben zeer benieuwd. Lukt het? Ik ben benieuwd. Maar dat stinkt niet zo, kokosdingen. Maar dat kan nooit aangaan, hè? Nee, waarom niet? Ja, waarom zou dat nu... Ik weet niet. Waarom zou dat nu aangaan? Hoe? Ja, dat is totaal niet evenredig. Evenredig? Ja, allee. Moet dat bij barbecue? Dat is veel te laag voor die dikke cola aan te krijgen. Ja, we hebben wel hele dikke cola. Maar dat gaat wel lukken. We hebben onze setup even veranderd en de barbecue aan de andere kant gezet. En die stond eerst hier. Omdat de wind echt op ons afkwam gewaaid. Dus dit is beter. 2 hours later. 2 uur later. Nee, hoeveel later zijn we? Het is nog niet. Het is maar 7:20, schatje. Hoe lang ben ik al aan het flapperen dan? We zijn 7:05 denk ik begonnen. Het was een kwartier. Ja. Hij heeft mijn... te zien, laat eens zien met wat je aan het flapperen bent. Met mijn decoratie die daar hangt. Oh god. Maar dat is op speciaal voor gemaakt, dat zie je toch? Ja, wapper is naar mij. Huh? Wapper is naar mij. O ja. Oh, dat is wel echt. Zie je wel? Ja, ik zei het al, dat is wapper. Allee, wapper nog maar daar, naar uw barbecue, naar onze barbecue. We kunnen bijna beginnen, denk ik, met bakken, hè. En dan is het nog een half uur eer dat klaar is, hè. Onze vleesjes liggen erop. Maar... Hoe schattig eigenlijk. Dat is eigenlijk toch een tof idee, zo'n klein terrasbarbecue'tje. Hé? Kun je dat daar zetten? Ja. Kun je dat niet lager zetten? Ja, maar die kip die ging in die kool hier, hè. Ah, ja, nee, oké. Okay. Perfect. When the world turns its back on you, you turn your back on them. That's not what I was told. Then maybe you need a new lesson. Repeat after me. Hakuna Matata. What? Hakuna Matata. It means no worries. I got love in my tummy. Lekker, baby. Je hebt dat goed gedaan. Uw eerste kolenbarbecue ooit. High five. Don't leave me hanging. Het is echt heel lekker. Yummy. Die kan eten, ze. Dat is wel echt lekker. Ja? Wel even uit. Plus 1 voor Niels. Sowieso. Ja? Ja. Maar ik had toch al 10 op 10? Sowieso. Het is, hoe laat is het? Het is 8:55. Dat is erop. We hebben de tv op ons balkon gezet. Mijn slaapkamer tv. En we gaan ons hier leggen, onder het tekentje, en dan gaan we hier tv kijken. Het is nog redelijk licht, op een camera nog wel veel lichter dan dat het in het echt is. Maar, ça va, je ziet wel goed genoeg. Oké, we gaan de film All the Bright Places, of All the Right, nee, All the Bright, denk ik. All the Bright. Kijken, ik wil die heel graag zien. Ik denk dat het een weenfilm is voor vrouwen. Maar Niels gaat mee. Het schatje? Ja. Is dit niet het
beste ding wat we ooit hebben gedaan. Sowieso, en ik denk het meest creatieve. Fijn, hè? Nee? Echt goed gevonden, ja. Natuurlijk had ik dat weer gevonden. You wish, ja. Ik, ja. Ik. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Oké, we gaan slapen. Allee, we gaan nog een Lucifer kijken, maar dan in bed. We hebben alles terug binnengezet. Maar het was wel heel fijn, hè? Oké, wel buiten slapen. Echt super gezellig. Ja, ik zei gaan we buiten slapen, maar Niels vond dat te kou. Maar volgens mij, als je dat dons buiten doet, we slapen met het raam wagenwijd open. Ik word gebeten door nachtdieren. Zoals? Vleermuizen. Muggen. Ja, die kunnen ook in de kamer komen. Hebben ze gezien? Dus? Meidoornkevers. Ja, er zaten inderdaad wel veel meidoornkevers te vliegen. Als dat een meidoornkever is. Ja. Volgens Talissa is dat een kakkerlak. Ja, deze morgen lag er gewoon zo'n meidoornkever dood op het balkon van voor. En ik zei, er ligt een dode kakkerlak. Maar ja, ik kwam er niet op. Exotische kakkerlakken. Ja, zo gaat dat hier. Een paal. Alles heb je hier, alles. Alles hebben we hier. Kakkerlakken. Herman Shop. Zijn de favoriete winkel van Paal, de nachtwinkel. Die ligt eigenlijk in de wand, maar voor zijn sigaretten en zijn Red Bulletjes. Oké, we gaan slapen. Wil je nog slapen wel zeggen? Slaap wel. En dan zien we jullie volgende keer weer.